Der nächste Stopp, Zubereitung für Wiedergutmachen. Wir wollen uns reinmerken zum Ding gut merken. Wir fingen in Jakobus ein Vers, da sagt es, bet verjent untereinander. En dat je de zonde betalen. Het laatste in kapitel 5, wo dat davon reden dat. En wirklich habe ich all diese Vergebung klaus gehad, dat wir andere vergeven kennen. Oder even im Gebet haben, dat wir andere vergeven, oder Gott uns vergeeft, dass wir andere doen. En deze connection is ook aan dit goedmerken zelfs gewaren met hem. Dat we deze vergeving erkennen doen. En wanneer we dingen willen goedmerken, dat we wirklich kijken wat goed wordt. We hebben veel verschiedenste dingen geleerd, jong, wo we dingen goedmerken, traagmerken, afpracheren. Om te goedhouden vrouwen, dergelijke reden. En verschiedenste dingen hebben we geleerd. Dat wanneer we aan een leven zijn geweest, wo wir Menschen beschädigt haben oder sogar uns beschädigt haben, dat wir dort gut merken doen. Ik weet dat in sehr veel steden dat dat wanneer ze zum Unrecht gehen oder wanneer ze zur Taufe gehen, dan moeten ze nog goed merken. Er waren veel steden wat Spaß en Dummheit über die Dinge gemerkt, wat wir doen. Some die reden van Peaches-Handeln, some die reden van Schableplekken en weet niet wat alle worden voor einfache Wirt gebruikt, wat nog mat gedaan en ver van tafel laten. En ik geloof, wanneer we dus een Wirt vingen doen, wat God ons geleend heeft, waar hij heeft, heeft ding goed te merken, is een ganz andere motor staat. Dat heeft niet te doen dat du mats nog goed merken, wat du verscheucht hast. Dat is anderem weg in de schrift uitgelegd dat we kennen. Dat is niet gelegenheid wat te doen, omdat de teuflische macht niet meer schaffen kan. Die woordje van de teufel dat we verstehen. Wanneer ik aan denk aan, we willen ons reinmerken voordat, dan brauchen we te verstaan wat werkelijk dat is. En we vingen in 1. Johannes een vers, wat kapitel 3, vers 8. Da sagt het, wer der Sinn gedät, der ist vom Teufel, wenn's der Teufel haft nach einmal gesündigt. Und dann sagt er, dort ist Jesus gekommen, die Worte von dem Teufel zu verstehen. Und wenn ich an denke, die Worte von dem Teufel zu verstehen, hat ganz korrekt mit dem Goutmerken zu tun. Wir brauchen wirklich zu lernen, wo Goutmerkung wirken dat. Was es von einer Action hat an die andere Person und was es von einer Action hat an mich, wenn ich den Goutmerken tue. En we willen ons vandaag in deze klas een beetje leren, wat van waar we kunnen gebruiken, om dingen goed te maken en dat goed worden. Dat heeft niet te doen met bloos wat we jong geleerd hebben, ik moet nog waarom te goed houden, vrouwen. Maar ik heb een ding verschuldigd en dat moet we traag merken en dat gefixt. Deze wiedergutmachung is ook waar een ständig leven, waar we bijna kunnen zijn, en ons even en dat beständig goed blijft. En ook wordt. So wanneer du die verzindigt Gott gegenüber, met ergens wat de andere persoon, dan braucht wie eerst deze Klarheit, dat deze vergevingsstroom van God en ons passieren dat. En dan kunnen we aanvangen te plannen over die ding goed maken. En dat is wat ik ever en ever zei in ons leven, dat we verzekerd ding durch te reden, uit te figuren, en te erklären, wo uns das weiter und wat uns weiter und wat je passiert ist und wo je passiert ist und warum es je passiert ist und wie lange es al ist je passiert und wie lange es noch wird passieren. Wir können eine ganze Reihe von diesen wieder nehmen und das scheint so immer wahrer, weil wir das gut merken, das wird noch später. Wir waren still, wir haben uns Müll zu, aber am Hort ändert es nicht. Und weet je, een einfacher Rot, waar es am wirklich Ding goed te merken is, dit beeld wat ik hier wiesen doe aan de wand, dat we even dem Problem checken, wat we hebben in een hart aangaan. En dit schijnt ons manchmal sehr schwer für uns, in der Lage, wat we zijn,
dass wir mal wirklich an zum Hort nennen lassen, was passiert da. Erstens an mir, zweitens an dem Nächsten. Uns ist immer wahrer, das ist ein Kota da am Stich, was ich hier aufgemalt habe, und was wir dem Problem nennen. Und euer du glauben das, dass das Problem, was da ist, wo wir immer nachchecken dürfen, euer dort wirklich glauben kann, dass sie auch. Ich habe nicht da überkommen. Solange ich immer so denke, dass es dem Nächsten sein Trouble, dass es dem Nächsten seine Schuld, woran macht es dort feil, dann kann ich nicht an mein Hort nehmen und auch nicht an Janem sein Hort nehmen. Ich komme nicht in den dritten Level nehmen, an dort, was mir verlangt hat. Ich komme immer noch bloß an der üterliche Charge oder der üterliche Schim nach, ich glaube manchmal. Da ist, wo ich mit rumweilen da, wenn es dort ist mir am Stich. Ich check da an, das ist die Ursache, das was mir weiter, das was da fehlt der andere. Und euer dort geändert ist, kann ich nicht an mein Hort nehmen. So, das ist ganz korrekt, dass wir Menschen checken. Und das ist so korrekt, was in 1. Samuel 16,7 sagen, dass der Mensch, der checkt, was verursacht ist, aber Gott checkt das Hort an. Und wenn wir mit jettelje Ding zu tun wollen, und wir wirklich im Geist gehen ans dritten Level, wo uns von Horte und Frieden verlangen hat, dort brück wie ever zu checken. So muss ich zu mir mein Problem checken. Was ist mein Problem? Das kann sein, ich will beleidigt. Das kann sein, ich habe eine kontrollende Einstellung. Das kann sein, ich sie ziemlich eckig, ziemlich einwillig, wenn wir es so nennen wollen. Aber ich brauche ever zu checken, um mein Verlangen am Hort, was ich habe. Zum Reit war das Ding keine gut worden, brauchen wir mal am Hort nachchecken. Und wenn wir am Hort nachchecken, dann mal einmal, wo wir an, dass ich keine Hort. Du hast noch ein Verlangen an mich, du hast noch ein bisschen was erleben hat, du hast noch ein bisschen was, wo man direkt mit Gott connecten kann. Und wenn ich mit dort bisschen anfange zu schaffen, das kann ich nicht anders, als ich lot mal los und check da mal Eva, die Troubles. Was ist dort, was mich verlangt? Was ist dort, wo man an meine Säule ein Gefühl hat, und was von einer Entscheidung brauche ich am Geist zu merken, dass diese Säule noch mal kannloser werden. Solange du nicht willst, die Entscheidung an dein Hort merken, was wir die erste Klasse hatten, von den Fire Circles, der mittelste Punkt, der Entscheidungspunkt ist uns Geist, wo wir entscheiden dürfen, über diese Probleme zu checken und was wirklich an mir ist. Und diese Säule ist beklemmt von den Weidungen, was hier passiert sind, die Beschuldignisse, und der Arch, was ich andere behandelt, mich behandelt, das ist da, und das bedrückt mich so. So, das ist was so muss, dass ja nur die erste Klasse war, dass wir erkennen und selbst lernen, worum das ist dort bei mir. Dort wickel ich immer waren an diese üterliche Dinge an diesen Kotakuve sei, was mich bodert, was mich im Stich ist. Und dann, wenn wir da am Hort nachchecken und wenn wir dort anfangen zu schaffen, da ist, wo wir reit waren, zum den Gott merken. Sag ja, die Dinge, was da hier passiert sind, die brauchen wir noch mal Gott zu merken. Wo? Wenn es das ja nicht anders Gemeinschaft. Das ist nicht Gemeinschaft, wenn ich sehe, ich sehe Arach und ich sehe im Hort, mich verlangt Reich, mich verlangt nur Gott. Und wenn ich mit dieser Einstellung kann, noch am nächsten gehen und bekennen dort, sage dort, dass ich sie Arach hier, ich habe Gott gegenüber mich versündigt und die gegenüber mich verschuldigt, da ist, wo Gemeinschaft anfängt zu schaffen. Und da ist, wird vom Hort dort, was uns verlangt. Du und ich sind alle Sonnen, wir sind rein alle Sonnen, dass wir am Hort ein Verlangen haben, wann wir diese Gemeinschaft mal wahr können haben. Oder holen, was wir haben, ja, dort brauchen wir am Hort zu leben. So wir erkennen, wo Freundschaft und Gemeinschaft verbrechen ist, durch unsere Fleischlichkeit. Ich mag das so viel an mir und an anderen, dass wir würden sagen, ja, ich habe Fehler. Ich will gleich sagen, dass ich nicht Fehler habe. Aber, weißt du was, dann sind wir diese Oberchristen.
Aber, wo kan ik nog mal de ware gemeenschap bij mijn nächsten veilen? Daar is wat im Stich en wo kan ik dat? Ik weet dat ik Fehler gemerkt, ik hakel am te Gott gevraagd, aber die gemeenschap is nicht door. So, wann wir wirklich mal an das nangehen, an uns Hort und dort verlangen leben, und ich glaube, de meeste van ons zijn is dat, wanneer we aan wadagootmoaken denken, we doen veel mal an ons Hort dat al doen. We hebben veel mal deze bange, einsame tijden, wo we zo denken, wanneer ik mal kan, gaan naar Jan mensen, naar mijn partner, naar mijn eigen partner, en wanneer ik mal kan, gaan en voet am arm en wijzen aan, wo ik am van harte leven doe. Ik kan goed van mijzelf zeggen, ik leef ik in mijn vrouw, we hebben nooit gemeenschap van einander. En ik maar eenmaal een paar weken weg zijn, alleen zie, dan maar eenmaal, dan word ik aan. Ik heb lang niet alles gedaan wat mijn hart verlangt. Dan vallen me manchmal dingen bij. Mensen, wanneer ik mijn vrouw had laatst, andere antwoord gegeven. Mensen, wanneer ik laatst had een beetje tijd genomen, dan zij reden willen, en ik weer boos en wil uitgaan. Dan vallen me die dingen bij, waar ik anders niet aan denk. Wanneer ik eens wel uitgaan en aan der zie, dan wil ze nog 10 vrouwen. En ik denk zo, waarom hast du niet eerst gevraagd? Dan zeg ik, zette die dan om dashen, we reden nog. Wanneer ik eens wel uitgaan, dan wil ze nog maar alle handen weten. En dan, dat valt me doorbij, hoe direct dan reacten. Manchmal je zegt, oké, kost nog vrouwen. Nam ik tijd voor haar. Dat dan, wanneer ik een paar weken weg zie van haar, dan valt me dat bij. En dan heb ik manchmal ganz klar, wanneer ik naar huis kom, het eerste wat ik wil, naar mijn vrouw gaan, ik wil aanvoeten en haar een kus geven en zei weet wat, mij valt bij waar ik laatst niet die antwoord gaf. Dan kom ik naar huis, dan wanneer je schon naar der zie, dan is het karakter, is het 3 weken terug weer. Dort heb ik dat ganz klar, wanneer je mijn vrouw voor mij hebt, dan passiert dat niet. Dan doe ik dat nog maar bloos karakter, als ik denk dan. Maar dat zijn niet gewaand. Zo'n dingen staat dan, waar ik me feien om had, zo ik doe maar bloos als ik gewaand zie. En dat passiert eeuwen en eeuwen en eeuwen, joh. Waar doen we ons eruit merken, om dat deze ding goed worden? Ik wil niet zeggen dat we niet kennen zo'n ding doen, maar dat is wat ik zelfs in mij beleef. Dit is een ding waar ik klaar maar heb, dat ik entscheidungen merk en eruit merken, dat deze vriendschap kan opbouwen. Wat doen we dan? We fangen aan te begrijpen, wo Freundschaft en Verändernissen endlich möglich zijn, wat passeren kan. We brücken maar eenmaal mal een Schritt te nemen en dit goed maken. We zijn veelmaal blind, waarom? Want we checken bloos immer naar deze trouble. Dat is wat we handchecken doen. We checken door niet even. We hebben niet de andere bloos wat je doen, we hebben ons ook wat je doen, maar dat. We zijn aan ons ook in trouble gekomen. En dit waar we ook wadagootmoaken, ja. We brücken tijd om dit goed maken. Niet tijd kan ik vielleicht zijn. Ik wil niet zeggen dat gootmoaken moet een jaar duren. Maar we brücken een bestimmte tijd, waar we klaar hebben, deze gemeenschap waar schaffen kan. Wat gaan we ons uitmerken om gootmoaken, traagmerken? We hadden het zelfs je beeld hier waar van de vergeving, wat je laatst erklaren deed. En ik wil nog waar dan aangaan, we brücken tom goed maken, maar eerst klaar hebben, dat tussen mij en God is dat vergift. Ik heb mijn hart opgemerkt, tot God, ik heb aangezien, wat ik gedaan heb, dan vandaar wieder door goed maken. Ik wil mal aan dit goed maken, had ik een ganz furchtbare kampf. Ik had geleerd, wenn een ganz einfache Aschel gezag, dat ik leren. En ik word aan, de oorzaak waarom ik leren deed, wie daar waren, wens ik had een versterkte hoogmoed, hidden pride aan mijn hart. En daardoor lieg ik. Zo wat van excuus had ik nu? Wend in hidden pride? Of wat weer dat? Ik maak dat, dan ik eens klaarheid kreeg. Ik deed aan onze eierkosten, we zijn eierheinervormer, en we vertjeipen maar eier en we vieren hem naar de hatchery. Nu doen we niet meer, dan deed we. En de hatchery man, wat de eier afloaden deed, die had me al 2 maal denken geholpen, als ik de tags niet wil aan een andere zijde aanbaken, because hij moest die nu eenmaal losrieten en terugbaken, wenn ze horen die eenmaal op een weg stonden, en hij wilde van buiten zijn niet kennen.
En ik had me aangewand de andere en onze eiers stonden te ha. Dan deed ik plus van 4 tags dan bakken. Kon dat zeer goed ändern. En wij hadden me al 2 maal denken geholpen. En 3 maal, dan lood ik ware eier op. En dan valt me dat ik bij. Ik ging dan alle tags, dan valt me voets bij. Hij zei, ik zal de andere zijde aanbakken. Ha, ik dacht zo, dat is niet zo wichtig. Ik wilde waren aanbakken. Die eier kosten stonden al zo. Ik nam en bakte daar rein al aan. Dan voor ik naar de hatchery en als ik afloaden deed, dan vraagt hij mij, waar? Hast nog behouden dat ik die vrucht naar de tags anders aanbaken? Weet je wat, dat heb ik vergeten, zei dat ja. En dat brandt mij plötzlich in mijn hart. Ik heb vergeten, ik lug hem dat plot voor, ik had niet vergeten. Aber zum toestonden dat ik moedwillig niet had, en hij had me al 2 maal denken geholpen, kon ik dat beter uitleggen, en dat deed ik maar niet. Ik had een ganz großartig, zeer grote kampf met dat. Ik deed erin jeder koste, wat ik nog hingen drouden, en ik had hem bij de eerste 4 leeuwen, ik gerabelde wel, wat ik dat doen? Wat dat klein beetje dat, niet nächste mal wat ik dat doen. Zo fiddelde ik op een doel met me. En dat weer niet goed, dat brandt in mijn hart. Janem ging het nog slag, mij uit. Ik had de zin gedaan aan Janem, en Janem weer ganz geloot over die zaak. Hij vroeg bloos als ik het daar nächste mal wil doen. Heb je een stal? Halt me bloos waar denken. Maar ik had een zeer zware tijd bij hem huis voor. Ik taalde me even, ik had 2 stunden. En ganz gewollt ja jest das vet aan mij. Vlees, das Kota, en mijn jest. Mijn jest geeft niet bij. Mijn jest zegt me ganz klar, du hast plot gelaufen. Dan weer mijn vlees door, en dat zegt, nou ja, überleg dat je eet een mens. Ik heb al veel een eier gelaufen, dat kun ik nog vergeten, waar je dat ook kan. Ik word het plus nächste mal doen, en dan word ik dat kunnen vergeten. Dat, ja een mens te zijn, dat ik hem heb verloren, is mij niet goed genoeg. En ik heb alle handen gedanken. Ik had ambt aan de kerk. Ik ben een goede familievader. De kinderen die trusten me alle. Mijn vrouw trust me rein alle. En ik was hier alleen. Met mezelf sprak ik ganz toe. Maar die 2 stunden aanbieden, waar ik entscheiden deed. Ik heb geleerd. En wanneer ik nächste mal even weer de 2 maal de werk, dan voer ik naar Jan mens en ik zei, ik heb geleerd. Dan zeg ik, maar door weer. En een waarheid tussen mij en God klaarheid had. En ik praat het God. Du weet ik heb geleerd. En du weet waarom. En ik maak mijn hoog met aan mij. En ik zie een verlorene zinder bloos, wenn dit eenmaal moedwillig leen. Door is waar ik eruit ben. Ik vang aan hem hart aan te checken. Wat van een grote zin is dat? Leen is de teufel. Wer is zindigt, die is van teufel. En dat is wat ik zie. En dan hing er aan. Dort is Jezus gekomen. En weet je wat? Dit is wat gootmoaken. En ik kreeg kracht tot dem moment vrede. Dan zeg ik, deze entscheiding klaar had, dit is het laatste, dat eerste wat ik doe. Ik bruk 6 nog meer gerabelen, als ik voor de haanekste moet, het eerste wat ik die man was zijn. En ik hoop die worden zijn. Dan word ik hem zijn, weet je wat, ver wie hij uitloden. Ik wil die zijn, ik lucht die ver voor hem. Van daar aan had ik vrede. Dit is wat ik beleefd. Door weer direct een vergeving van God. Die kwam in mijn hart aan en die nam ik op. Tot God. Van daar wieder kwam niet bloos naar gootmoaken. Daar werd ik eruit. Tom gootmoaken. Daar werd de entscheiding gepasseerd. Ik had vrede en ik had een vrede. En ik leerde naar den dag waar ik kon dat voor gootmoaken. Ik wens me zo, wanneer ik die mens straffen kan. En dat is wat ik wil te roden. Want wie ons wel een ruidmelken en gootmelken, dan bruk we deze kampf klaar te hebben. Ik zie schuldig, ik heb de zin gedaan en ik heb Jan mens verloren. Wat je doen kan ik zijn. Hoor heb je maar zo'n kleine weidag wat Jan had kreeg Jens ik, maar dat is ook waar het is. Dat is waar ik is. En dat is wat ik deed. Dan zeg ik nächste mal voor deed.
Dan zat ik af, toen hing de deur opmerken, weer waren bijenbak. Dan hij mocht een kleine vierkantje daar. Dan had hij al de deur op een stuk zijn kap daaruit en checkt waar ik de deur opmerken. Wat ver ik deur opmerken, denk ik en begrijst hem en zei, weet je wat het eerste wat ik van daar moet doen, die zijn, ik ga die veel lopen. Ik zei, ik schäme me dat ik zo'n man zo'n tijd heb, ik had niet vergeten. Mir wäre bloß nicht gut genug zu sein, dass ich schlup met zich weer. En weet je wat hij mij zei? That's okay. En ik zei hem dat, ik ga mij God jen even verzinnig. En hij zei, dat krijgt es mij dat jet. Ik wist goed, die wirschen jen Gottes. En de best vergeeft. En weet je, van daar wieder weer wie Brüder. Eerst weer wie Fremde, en daar weer wie Brüder. Dan kunnen we opreden van, dat we een God hadden, dat we een Jezus hadden. En dit brengt een toebereiting. Dit is wat ik jullie wensen. Deze zelfse wonder heeft God ons niet gelegenheid gegeven, dit te beleven, goed te merken. Waar we niet zo denken, dat we moeten nog goed merken. Want deze vergeving door ons, dan verlangt ons de gemeenschap, en dit is wat het is. En ik wil jullie en eeuwig een geschichte vertellen van waar we deze teuflische macht een doel krijgen, moet gaan goed merken. Maar deze ding opdaken. Zo, in deze vele terugmerken, moet het zijn, ik wil zeggen, nee, dat moet niet zijn. Dit is de gelegenheid wat God gegeven heeft, wat u en ik beleven kunnen en een diepe gemeenschap tussen mij en de nächsten. We hadden gisteravond de klas van deze emotionele gemeenschap ondereinander, als wat daar passeren dat. Dat is wat daar levendig worden dat. Ondereinander, wo we kunnen bruider worden, wo we kunnen deze ding van vertalen. Dit heeft eigenlijk rein niets te doen met dem anderen zijn fehler. En dat is een diepe ding wat we erkennen met hem juist. Dat wanneer ik wel deze gemeenschap opmerken tot die, dat heeft niet te doen met wat du gedaan hast, dat heeft te doen met wat ik gedaan heb en wat ik nu weer doe daarmee. Den vrede kan ik krijgen, maar dan, wanneer ik erken dat ik mijn ene probleem had tussen mij en God, en dan een gelegenheid als den probleem los te worden, dan gaat mij de deur op dat ik kan om nächsten gaan en zeggen, ik zie schuldig aan dit. Ik ga mij God even verzinnig en ik ga die weide doen. Mir is dat zo leid dat ik die weide ga aandoen. En dat kan maar 1% zijn wat du gedaan hast. De 99% worden alle afwijken van 100% het 1% op te nemen. Dit brengt ik veel als een bijspel, dat we denken, ganz meeste mal, wanneer we in deze trouble zijn, dan feilen we zo. Du hast 99% en ik heb maar 1%. Wanneer du mal wirst, die 99% raufbrengen naar 98%, oder naar 1%, door maar mijn geluk weer, dan wordt we dat kunnen reden. Dit is een natuurlijke weg van dat denken. We moeten aan denken dat wanneer ik niet mijn 1%, 100% opklaren doe. En deze vergeving van God. En weet je wat? De zenuw wat God geven dat is, moet die 1% naar God brengen zijn, ik zie schuldig. Dat is waar God die de kracht geeft, de 99% en leven met vrede vergeven. Dat is wat passiert. En dat is niet de maats nu nog gewoon goed merken. Dit is van Gottes woord een klare gelegenheid wat we beleven kunnen. En aan dit zelfs passieren de ding waar het koud wordt. We kunnen niemals een ander ändern. We worden gleichen. Ons verlangt, wanneer de partner mij mal lief geeft. Ons verlangt, wanneer de partner wenst nog mal betalen. Ik had mal einer, die kwam ook en hij zegt, jaft dat zo'n. Dat een vrouw wordt kennen, immer even blijven moet betalen. Ik moet. Wanneer ik doe. Wanneer ik mijn vrouw heb weggedaan, ik kan niet anders vrede krijgen, als ik moet gaan naar mijn vrouw en betalen dat en vragen naar vergeving. Dat is de enige weg waar ik in mijn hart kan vrij worden. Mijn vrouw breekt niemals. En dan zegt hij te mij, maar mijn vrouw heeft het zo, want hij is zeer zenkers geweest, der vergrunst geweest over mij,
dan heb ik 2 dagen een zeer fijne vrouw. Die brengt me koffie, die brengt me alles op een schoot, die dat alles, die put op. En dan nog 2 dagen, dan heeft hij dat met vergeten, en dan is alles geregeld. Er heeft niemals wat bekend te mij. Wel, hier ving we, hij wordt zo jaren gewenst, dat wanneer zijn vrouw mal kan ändern, dat hij ook nog mal wordt toestaan als hij arbeid. Hier ving we de verschiedenheid wat we zijn. En wanneer we willen deze wiedergutmachung doen, dan bruk we aan ons klaar te maken dat we tussen mij en God, die zegt klaar ha, en don't wat mijn partner geleerd heeft. En don't wat mijn partner geleerd heeft. En nog een wat passeren dat aan dat goedmerken, is sommige mensen, die zijn zo zeer sensitief aan dat schuldgevoel. En kan meest niet, zum Beispiel de man of de vrouw, die kan meest niet een ding bekennen kunnen, anders als de andere voelt zich waren ze zeer schuldig. So dat baas das nicht bekennen, ja? Bloß stil zijn ervan, dat ze pas te worden uitheilen. Dat wanneer ik nog wel gaan en bekennen te mijn vrouw, dan voelt hij zich al waren ze gruwelijk zeer schuldig, dat ik bekennen moet te haar, en dan jij niet gemeenschap te krijgen. Waarom moet we denken aan waar we am harten en checken? Ik brok dan wat op mijn vrouw is, dan brok ik en mijn vrouw harten en checken, waar zij feilen dat. En wanneer we deze emotionele connections maken doen, en ik verzeker dat ding goed te maken, niet bloos op mijn weg dat goed te maken, op weg dat goed te maken. Wanneer ik deze vergeving heb, dan krijg ik wijsheid van God, dat ik nu hart check, niet nur wat we gedaan hebben. Ik moet checken waar dat gewerkt heeft, wat ik deed, en er staat wat ik gedaan heb. Sommige mensen die willen bloos bekennen wat zij gedaan hebben. Waar je waren een geschichte vertellen van goudmerken, wat niets aanhoudt. Er is een nober die zegt met eenmaal dat de helft van deze nobers im dorp zijn schween. En daar is dem dorpschild en de nobers alle zeer lang niet te zeggen, dat we zo nober hebben wat ze stad wat zijn. Ze waren zich zo einig, dat deze nober waren ze tot meeting krijgen, en die moet dat terugnemen. Alright, dem nober wat ooit redt, en dan zegt hij, ja, ik zie wel ik dat terug te nemen. Ik wil komen te meeting waar het terugnemen. Zo hij kwam te meeting, en dan zegt de dorpschild wat de vol is, dat is man die heeft gezegd, de helft van de mensen im dorp zijn schween. En dan moet hij nog verder komen, dat traag merken. En dan gaat hij nog verder, en dan staat er daar voor de mensen. Dan zegt hij, weet je wat, ik heb gezegd dat de helft van de nobers im dorp zijn schween. En ik wil dat van jou terugnemen, en ik wil je tot nu zijn, de helft van de nobers im dorp zijn niet schween. Zo hij had teruggenomen wat hij deed. En wat is dat? Niets. En dat is wat veel mensen doen, wanneer we bloos naar de troubles checken. Dit deed ik die, dit heb ik bekend, ik vroeg hem vergeving. En wozo bent u nog niet tevreden met mij? We doen bloos aan dem point aanchecken, en we nemen dat terug, we willen dat terug maken. Weet je wat, dat helpt nog aan. Dat is absoluut niets. Dat is bloos ogen om ogen, zaan om zaan. Zoals de Bijbel zegt. Wanneer du met uw goed pukst, dan pukst ik die het uw goed. Of wanneer ik die had, dan kost du niet. We doen het bloos verrekenen, joh. En dat is niet wat de Bijbel leert. Deze wiedergutmachung, die heeft te doen met genade. Die heeft te doen met vergeving. En die heeft te doen met gemeenschap. En dat we dat klaar hebben. Deze zekerheid en deze vergeving is wat du brauchst, für du jetzt goed merken. Wenn du nicht kannst als een vriend met dem anderen Dinge regelen, dan doe niet aanvangen. Wenn du op een weg bist, wohin in de West dat regelen met dem Mensch, wenn du best in een conflict gewas met hem, eine Uneinigkeit gewas met hem, dan maak eerst klaar dat du de vergeving hast, wat du gedaan hast, en dat die am hart verlangt met een gemeenschap met hem. Sommige mensen die doen die ding traag merken, en dan werden we bloos ons niet waar het traaf is, en dat had je al veel gehoord.
Want ik met hem nou, ik wil nog eenmaal mijn zaak goed maken. We willen nog eenmaal de traag maken. Dan willen we nog eenmaal met opkomen dat we ons niemals waren waar dol worden. Wens we haal zoveel maar verzacht en je dat small, dan worden we bloos waren dol. We schmieten ons bloos waren fair. Nu willen we eenmaal mal zo dat we niet fair schmieten, dan willen we niemals opkomen. Weet je wat? Dat is wie met ons kop en verstand uitrekenen doen. Dat wordt het beste zijn. En niet meer met die mens top zijn. En dat is niet biblisch. Dat is niet Jezus zijn weg. Wanneer hij weer op deze eerd gekomen had gezegd, ik wil eenmaal mijn leven geven voor al die mensen, op een niemals waren, waar ik in gemeenschap zijn met die. Die klampen zinden, wat die mij met mij gesmeten hebben, die wil ik op mij nemen, en that's it. Weet je, dat zo'n vergeving is veel van aanspraken dan. Ik maak dat manchmal tussen eigen lied. Wanneer we ze staat vertalen doen, dan schmieten ze zich om zich ver, schmieten zich ver. Nou, maar eenmaal zegt die man, nou ja, dat is je geen allemaal aan mijn schuld. Ik word bloos nog waar op mij nemen, en dan is het vorig. En ik word mijn mail te houden, dan hebben we die zaak geregeld. Wat heeft de vrouw gedaan? Nee, dat is niet helemaal die schuld. Dat strijd je het kraak zo wieder. No, dat is niet helemaal die schuld. Waarom dat? Je zweert het al aan, en je neemt dat uit, en dan is het niet. Weet je wat? Dat is een teuflische macht, dat is nog geen gevoel van gemeenschap. Dat is nog geen vergeving die God passiert. Dat is nog geen erkenntnis van werkelijk wat passieren dat. Dat is nog niet dat licht opgegonen wat van het geheimnis en deze vergeving is. En zolang dat licht niet op is, dan knalt het hem dood. Ik had het in onze familie maar gebruikt. We sanken evaroos. We strijden evaroos. Maar door een beetje cake is het bloos 2 bieten cake. En onze kinderen kennen zich die. Zijn 2 stukjes kennen iedereen bij cake, dan staat alle. En dan gaan die kinderen doorheen om cake stunden ze daarbij en zeggen, du kannst het lezen. Nee, du kannst. Dan neem dat je raadste. Nee, du kannst dat je raadste. Dat is een evaroosje zang, ja. En dat is wat veel meer passiert. Het is een weg waar we niet, dan hebben we een andere weg. Waarom doen we dat niet mal aan live aannemen? Mijn vrouw en ik, we zang ook manchmal evaroos. Zij had zich een schmakke banaan afgeschaald. Dan kom ik daarna en dan valt er bij hier al bloos een. Als ik de banaan wil. Nou, ik zei, die hast die voor die afgeschaald, ik wil bloos de half. De andere half is voor die. Dan reik zij mij die haan en dan nam ze ongeveer 1 drittel. Broek ze het af voor zich. Dan hield ik de bloos ganz stil naar haar en ze wordt aan, wat is nu aan? En ik zei, ik wil de half. Nou, ik had de half. Nou, ik zei, dat is niet. We vangen te zanken. Dan nam ze nog een beetje los en dan houden we op. Zo we zanken waarover, nee? We hebben een harde leven, twijfel ik erachter nog aan. Maar zo is het manchmal bij mijn restaurant, bij mijn eten, dan waar we aan, oh ja, het biedt vlees is een beetje raar, en dan moet je foeps, en dan staat er mijn schief en mijn te spuiten. Nou, wat had die mijn schief aan? We hadden hier een maaltijd besteld. Ik zei, dat is een evaroosje zank, ja. Oké, we hebben dat niet zank aan. Maar dat is wat we doen, joh. Wanneer dat niet schaft, dan bang. En dat is krak wat hier passiert net. Wanneer we werkelijk oprechtig zijn, en mijn vrouw leeft mij wel met 2 drittel banaan geven, dan zal ik zeggen, dankzij. Dat is wat dat is. We hebben mal de leven accepten en aannemen. Wanneer de andere zegt, yes, ik zie schuldig, dankzij. Dankzij voor die schuld opnemen. Ik zie dat niet weer dat u die opneemt, maar ik vrij me dat u die schuld opnemen is. En ik wil ook. Ik weet dat ik zie ook schuldig. Weet je wat? Dan passiert dit wat goed maken dat. We kunnen dit goed maken. Zo is het nog een tank weer, dat we checken doen wat wordt goed. Ik heb hier nog een beeld wat ik wil gebruiken om te erklären, dat we wel bloos waren en dat ding aan checken en dat ding traag maken. Er staat werkelijk im hart traag maken. Ik geloof niet dat er jeder ding wat je passiert is tussen mensen, dat dat allemaal karaat op dem weg goed gemerkt als dat je passiert is. Krijg ze het eerst zien. Das man wat zegt, de half zijn niks schwien, dat is nog rechtens goed gemerkt. Wenn es eerst zei dat de half weer, nu zegt de half, wo zijn de andere half? Heeft niks goed gemerkt. En dat is wat veel meer passiert, dat met zo'n ding is dit, dat we nemen punt voor punt en nemen dat terug wat we gedaan hebben. Dan geloven we zijn geraakt, maar het biedt nog geen gemeenschap.
Dan maar eenmaal dan zei wie aan dit gootmelken, dan zei wie, nou joh, du was je zo leicht beledigd en ik weet dat goot, ik zie veel meer aardig. Ik word het dan met mij nemen. Wat is dan je passiert? Dan is nog rein goed gemerkt. Dat is bloos nog waar een knal napje doen. Du was je velken beledigd. Wat doe ik dan met zij? Oder, ik wil zeggen, ik ga niet aan je gedacht dat die dat wordt wij doen. Dan wil ik dat niet terugnemen. Wat is dat? Knal zwaar eind. En er zijn veel zo'n dingen waar we maar aan checken. Wie willen werkelijk een gemeenschap? Wat wordt gemeenschap geven aan dat? En wanneer ik wel schuld op me nemen, dan wil ik de ganze op me nemen. Zoals Jezus deed. Op het laatste. De ganze zinde last van de ganze wereld nam hij op zich. Daarmet erreikt hij alle kracht am hemel en op de aarde. Daarmet gaf God aan de ganze macht, eeuwen alles. En dat is wat met die en mij passeren dat. Wanneer ik mal de ganze schuld op me neem, wat tussen mij en mijn vrouw is, en ik neem de ganze schuld op me en zei te mijn vrouw, weet je wat, ik kan zijn. Ik zie rein ganz schuldig in dat. Wens ik zie de janja wat Jezus geplant heeft als een leider, schuld te dragen, en ik had die beschuldigd. Ik zie God je even aantru geweest. Mij dat van harte leid. Dat is wat ik kan doen. En dat geeft mij een zeer grote respect bij mijn vrouw. Dat geeft mij een zeer grote macht bij mijn vrouw. Daarmee krijg ik alle authority, wat mij velen als een man van mijn vrouw. Bloos met de toestonden, krijgt Jezus tijd. En wie gaf Jezus dat? God. Dus almachtige, gerechte waarheidsgod, jij van dat, derg wat hij deed. En dat is hetzelfde wat bij mij en die schaffen dat, wanneer we dit aanzien doen. Zo nu hebben we dit beeld van some ding, wat we goed maken. Oder is dat hebt nodig dat we goed maken. En ik zei nee, dat is niet een muss, maar dat is een gelegenheid en dat is een versprechen van Gottes woord, dat we worden deze gemeenschap hebben. En dat is de verspreiding van Gottes woord, dat we de macht krijgen, zoals Jezus dat kreeg. We krijgen de kracht, geen deze teuflische, die macht. Zo hier had je een beeld, woonwaag, dat we goed maken. En dat is een zeer obvious, kan ik zeggen, een zeer klaar beeld, wat we verstandnis kunnen krijgen. Maar deze ding hebben veel, veel kleinere dingen ook brokken. Maar hier had je een beeld van de vergeving. Wanneer ik de mens zie, en ik ga me verzindig God geneven, dan brok ik deze vergeving van God. Dat is nog maar één ding wat mij moet klaar worden. Ik ga me God geneven verzindig. Nee, don't wat. En dit is een persoon, wanneer ik deze mens zie, dan zie ik die wat aan hoererie en eigenbrug gevallen zie. En ik ga me verzindig God geneven. Waarom ga ik God geneven daarvan? Wens ik die zin. En zin redt mij twee van God. De gemeenschap tussen mij en God is twee geworden door de zin wat ik deed. En zo is de gemeenschap twee geworden tussen mij en mijn vrouw van wat ik gedaan heb. Ik heb mij verzindig God geneven, ik heb mij verschuldigd mijn vrouw geneven. Door hoererie, door eigenbrug kunnen zijn. Zo nu, wanneer ik dit wel terugmerken. Wieder gut machen. Wel, eerstens naar God, daar heb ik vergeving. En dan heb ik klaar dat ik de genade bij God gevangen heb. En dan ga ik naar mijn vrouw, waar ik me verschuldigd heb. Daar is waar ik goed merken. Daar is de eigen gebruiken. Zo dat ziel is tussen mij en mijn vrouw, waar dat geluk krijgen. Gemeenschap krijgen. Gemeenschap is twee reden. Zo wat dat wanneer ik hier gemeenschap doe. Nu wil ik zeggen, sommige mensen die zijn dan zo, dan willen die door naar connection merken. Had je al veel meer beleefd, dan is de man of de vrouw bezorgd om door waar ik me verschuldigd had. Die wil leven, die had zich door verschuldigd. En weet je wat, hier zijn twee dingen wat ik wil erklären, om dit beter verstaan. Wanneer dat die vriend is. Also, dat horen naast kunnen zijn, dat horen huis waar de best was, dat is de teuflische macht, waar du best aangegaan. En door de teuflische macht forst du niet goed meer.
Da soll nichts gut werden. Du wirst keine Gemeinschaft haben mit ihm. Da wirst strictly aufcutten und meiden. Das ist was passiert. Und wo wie das klar ist, das Mensch, dem ist das vielleicht manchmal nicht deutlich. Da hat er vielleicht, whatever, eine Früh hat, wo er 10, 15 Mal ist angefahren und er hat alle Hände mit der Fähigkeit hat und dann setzt er das an, er hat sich versündigt, er macht das gut. Dann will er nach nur diese ein Message schicken oder handfahren und sagen, ich will nicht mehr kommen. Will die nicht täuschen. Weißt du was, wenn der Mensch dort ist, dann bereicht er 2 oder erst 2. Because wenn diese Früh feilen hat, dort er will diese Früh nicht täuschen, dann feilt er bloß die Täuschung, was sie gekriegt habt. Und dann feilt er so dies Jant welche aus das, because mir das täuschen und Jane weiß nicht. So hier sind welche Dinge, dort ein Mensch, was dann dort gelebt hat, dort er ganz klar hat, das ist die teuflische Macht, dort drehe ich mich der Regen und ich habe keine Connection. Rein alle Phone Connections, rein alle Brief Connections, rein alle Auge Connections, die worden aufgehackt. Wenn es sonst eine teuflische Macht, was er gebracht hat. Und nu will ich eine ähnliche Geschichte vertellen, was ganz anders ist. Als das Mensch, diese Person, diese ihre Tochter gewesen, dann ist das Bild korrekt umgedreht. Dann wird diese Mom zu dieser Tochter niemals ein Vertrauen kriegen auf diese Person, unless die jetzt durchhauen und macht Gemeinschaft. So da wenn ich, ist das der Feind oder ist das dein Bruder, ist das deine Schwester, ist das deine Tochter. Da wo du ein Not Gefühl hast, dass du da immer versündigt, dort braucht ganz klar zu merken. So ist es, man an der Bar gehen. Wenn du wirklich loslässt, das von deiner Trinkerie, dein Bar, was immer du das tust, das sind Stripbars und alle andere Bars, wo die Menschen noch gehen tun. Dort hast du eine teuflische Macht, da wirst du niemals Hahn bezahlen. Dort wirst du niemals Hahn Goat melken, because mat dort verzetje, door voor de goat melken, worst je dat hier 2 melken. Dat moet we in betracht nemen. Zo is het een mens wat een drugbound is. Aber de andere zijde is, van du hast die Zehn oder die Vater oder die Bruder, die Noba bereit om naar de bar fahren en je had het op je zoppen, dan juist, dan wordt deze früh niet vrede kriegen, wat du dort ook des terugmelken. En dat we deze ding klaar hebben. Woont er wie terugmelken, woont er wie niet. En dit is een veel meer ding. Nou, zum Beispiel, du bist met 3 personen geweest. En du bist met die 2 personen taub Eierachtigkeiten. Eine andere steht. Du hast eine wichtige Sache, dass du klar merkst, wo du das gut merkst. Dass du nicht was schlechter merkst. Zum Beispiel, du hast als Jugendjung mit einem anderen Jahr Schweinerei getrieben. Du hast dort traag gemerkt und gut gemerkt und du bist nicht befriedigt mit das, wenn das Jahre later und dann einmal kommt das alle war ab die ab und du denkst dann, wo darfst du dort gut merken? Das ist auch lang befriedigt. Jetzt du bloß haben, was mit dir früh vertalen, gut merken? Oder jetzt nur den Mann, das ist dort gut merken? Hier braucht wir klar zu merken, dass wir diese Sache auf so eine Weise tun, dass das gut wird. Da kann eine große Zweiheit passieren. Und dann tun wir, wo das hier passiert ist. Ich sage, das sind all diese Dinge, was wir in Betracht müssen nehmen. So sind some Dinge, mal sei aus Kinder. Das Sexspielerie gewesen, und saß 7, 8 Jahre Kinder. Und die sind lang groß, 20 Jahre, 30 Jahre, 40 Jahre. Und dann mal einmal, als das Kind, kommt der Deel mit der Sache, dass ich mit meinem Bruder Schweinerei gespielt und da kommt dann der Eihelied an, dann rettet er 2. Wo muss man das angegangen? Hier muss wie klar haben, dass das auf so eine Weise getan wird, dass das gut wird, dass wir das nicht viel Euer merken. So ist es noch eine Gelegenheit, die ich will vertellen, zum Beispiel, du bist mit einer Gruppe Menschen und verteilst du eine Geschichte von was du belebt hast. Und beim Vertalen was mit einmal an diese Person, die steht hier besieht, die in Horchten hast, nicht an gedacht, und das hat er auch gemacht, wie ja. Dann hast du was enge vertalt und du weißt ganz nah auf dem Weg, was du da vertalst, diese Person, der hat weh. Du hast es nötig, dass du nicht da an der Versammlung
voortste arm zegt, oh, check maar, dat hier heb wij wat ik vertaal. Dan moet jij het plus nog wij. Dan is veel beter de wenks af van dat thema. En dit is van de aan we alleen trafen kost, dan dat betalen. So er zijn veel zo'n dingen staat. Zo is het als eigen lied, als ding wat passiert en wou do we ding vertalen. Wou do we de ding goed maken. Ik en mijn vrouw, we al veel beleefd en ik brok dat ten bijspel en ik zei, ik kan het ten bijspel brengen, wenn zich al vallen vertrouwt te haar. Maar zij zijn knijlsen en ik zie een pan aan. Ik word maar eenmaal aan dat zij hield van de knijlsjes niet zeer veel. Nou, ik wist niet waarom. Mij kwam zover, zij hield veel weinig van dat als ik deed. Ik leeg deed. Maar ik word maar eenmaal aan wat ik deed te haar. En ik geloof, ik had mijn oorzaak. Jo, ik weer de jongste in de familie. Ik weer niet gewaand van mijn bruiden, kleine bruiden. Zo erg kleine bruiden weer ongeveer met onze jongens klikken oud. En dan wanneer onze jongens zanken deden, dan zei ik, oh, dat zit je krijgt naar die bruiden. Maar ik kom niet te zeggen, dat zit krijgt naar die bruiden, want die fan werden. Zo, en dat moet mijn vrouw feilen, vriendschap. Want we wat damals weer, dat we vriendschap. Dat kan ik maar eenmaal zijn, wat dat deed. Ik voor mij heb niemals aan gedacht, dat vriendschap slecht is. Wie ik leeg, zei ja. Die hadden zwakheden, lang niet zoveel als de Panisch hadden, maar wie gleicht ons, maar dat is wat dat deed. Nou, wat kan ik dat niet doen? Wat kan ik dan aan? Ik kan eenmaal gaan en betalen te aardig dat jij eenmaal gezegd had, niet? Maar daarvan was ik echt goed. Dit is een ding waar we maar de tijd voor tijd ons nemen dat. Weniger van dat reden waar het negatief is, meer van dat reden waar het positief is, dat is waar de mens kan loslaten. En ik kan zeggen, we zijn pedeloos daarvan. We reden ganz open vrij daarvan. Dit is alle voorbij, joh. Maar het is een charm voor wat het geven dat, wat do we goed maken. Daar brauchen we werkelijk een klaarheid te hebben en charmen waar we dat doen. Dat andere ding is niet zo zeer checken waar wat beeld wat je het eerste had, wanneer du was ding goed maken. Du niet zo zeer aan denken aan dat wat du gedaan hast goed maken. Als du werkelijk in Janem zijn hart aanchecken, dat wat Jana genomen heeft daarvan. We zijn zeer veel mal zo dat we zeer glücklich oder sogar verspost ding. En wens dem partner dat al weidet, oder dem Nober dat al weidet, dan neemt hij dat ware verwijdag. En ik zei in dem geval, dan moet je mal die hart opmerken voor dem, en laat de allemaal uitscheiden, waar hij zich veilig dat, even dat wat je gezegd hast, dan arm op die leeuw aanstonen ver. Dat nemen wat hij veilt. Aanzien hart aanchecken, dat wat hij veilt, wat je passiert is, dat op die nemen. Wanneer er ganz wat anders is als die gemeend hast. Du kannst die danach waren uitreden en zeggen, oh, zo heb ik niemals gemeend. Du hast dat, wenn die Betternis so genomen, oder wenn die Beleidigung, nimmst du dat einmal dort. Maar ich habe das niemals so gemeint. Weet je wat? Davon wordt niemals in den goed worden. We brauchen wirklich mal nennen te laten, wanneer ik mijn vrouw heb weggedaan, dan moet ik veilen wat er wij dat, waar dat wij dat en te wat er dat wij dat. Dan dat nemen en die schuld op mij nemen. Dit is wat ik aan haar gedaan heb. Dit is wat haar gepasseerd is. En dat op mij nemen, die schuld ganz op mij nemen, dan kan ze loskomen. Wanneer ik zolang als ik wil, zo dat betalen wat ik leef, wat ik gemeend heb, daarvan wordt het geen ding geleist. Zo dit zijn je alleenheden. En zo als om te denken aan wat Jezus deed, die neemt even al die schuld op zich, waar hij absoluut niet schuldig aan was. En dat is een klein beetje een beeld. En wie had het meer steden, wanneer wie ons leven, dan zegt dat niet zoals de Jüderen de gericht had, aber zoals Christus deed. En dat is ons ziel. Wanneer we dan goed maken, wanneer we dan vergeven, wanneer we dan schuld op ons nemen, dan werden we niet de moed brukken, waar onze nobers dat doen, of waar mijn partner dat deed, we willen allemaal ons ziel bij Jezus hebben. Zoals hij dat deed. Dat is de weg en dat is waar al deze biblische verspreidingen boven zijn. Op dat gaan we gaan. En dat is de gelegenheid wat hij ons gegeven heeft. Die schuld op ons nemen, zoals Jezus deed.
Nicht zoals Janer mijn partner dat. Ik werk bloos als mijn partner dat. Wanneer du das, dan doe ik. Wanneer du niet das, dan doe ik ook niet. We worden bloos meten door waar we zijn, door waar we verrekenen. Wanneer du best dom je was, kan je komen. En dat veel mal zo. Wanneer mijn vrouw wordt over mij haft, dan zeg ik, nou, waarom hast du dat waar je doen? Nou, nu deed je laatst ook. Hou verrekenen. Dat is toch niet veel mal de val? Dat is wat de man zei, en die dan van zijn vrouw. Die deed verrekenen met 2 dagen am zij bedoelen. Nou, die zijn alle betoeld. Dat is dat de weg, wo we versprechungen hebben? No. Wadagootmoaken? We moeten in jeder Fall daaraan denken, dat meint something beter maken. Wanneer du mit dem anderen reden wirst, du kannst nicht klar haben, dass du something beter machen das, dann fahr er nicht an. En deze vergeving is een zeer wichtiger Punkt davon. Wir wollen noch wieder gehen und gleich die Nächsten zoals du selbst. Das ist noch eine Prüfungsding, was du kannst tun. Wenn du wirst den anderen gehen, den Gott merken, dann tut die Leute ab was von Weg, wo du gleichen, dat Jana Gott merken deed. So viel mal ist es so, ich würde mal einmal gleiche te feilen von meinem Partner, wo ich was jen habe, dort dem das leid wird. Er sagt am erst, aber er beweist das nicht. Wenn ich mal kann feilen, dem wird das von heute leid, dann wollte alles sein, was mir fehlt. Weet je wat? Dat is nicht, was mir fehlt zu feilen, dass Janem das leid ist. Mir fehlt das klar zu merken, dass mir das leid ist. Wenn ich bloß ständig und denke, kriege ich dort von meinem Partner, was mir fehlt, ich wünsche, ich kriege mal, dann fehlt da eine Sinnesänderung, eine Beziehung, dass ich mal kann denken, und was kann ich tun, zu meinem Partner mal ganz erfüllen. Das ist der Unterschied. Damit wird das gut. Dat is een sinnesänderung. En dat is wat we hier bijna brücken doen. Meest al die problemen waar we bijna zijn, heeft dat met dit te doen. Wo kan ik dem anderen Mensch zum Sehen sein? Und das ist, was Jesus zien, weich wir gleich die Nächsten als die selbst. Römer 13:10 sagt, der Leib, der dem Nächsten nur speiset. Hier braucht wir das Leib, wir brauchen die Vergebung, mit Leib können wir sein, und dann diese Entscheidungen merken. Galater 5:16-25. Dat is een zeer fijne ding, wat du zelfs kannst brieven. Zolang du noch wat van de fleischelijke woordje hast beim Gout merken, dann wird das nicht gut. Da sind some Dinge vielleicht zu verstehen, aber wirklich im Hort passiert nicht gut. Das nächste Ding, was ich will sagen, das Leben ist ein Kampf. Jaft nicht ab. Gott hat uns hier nicht auf die Erde gesagt, um im Himmel zu sein. Er hat im Himmel gemerkt, um uns von der Erde holen. Aber hier auf der Erde, wo wir zu kämpfen haben. Und hier haben wir mit dem Teufel auf verschiedenste Dinge zu dealen. Und das ist nicht ein Problem, das ist eine Gelegenheit, was er uns gegeben hat. Woran wir können sicher sein. So, und dann habe ich die Antwort in Nummer 1, 2 und 3, auf Seite 78 unten, da sage ich, bleib beständig im Kontakt mit dir selbst. Das ist Nummer 1, wenn du im Kampfleben bist, bleib bekannt mit dir selbst. Prüf dich, was ist mein Kampf, was ich habe? Woran ist der da? Woran trägt mich dort? Oder woran bohrt mich dort? Dass du in Kontakt bist. Bedenk, wer du bist. Und das ist ein Feierding. Ist das dein Körper, ist das dein Fleisch, ist das dein Seele oder dein Gessel, wo die dort quälen, dann deal mit dort. Dann sage ich, dann bezahlen, wenn der was das nicht Sinn, dann bezahlen die Fuß. Und dann mag die Schuld wahre Trag. Da sind 3 verschiedene Wege. Da sind so eine Dinge, wo die Fußmatzklarheit haben. Und dort sind Temptations, Versuchungen. Da musst du immer vorzureihen sein. Versuchungen, wo der Teufel alle Wege schmieden. Der ist rundherum uns, und das kommt durch ans Fleisch. So da musst du kurz klar haben, ja oder nein. Wenn du ja sagst, dann das ist eine Sinn. Wenn du nein sagst, dann geht der Teufel von dir weg. So das sind die Dinge, wo du kurz musst mit dealen. Dann haben wir die tägliche Selbstprüfung, die alledagse Prüfung, was wir brauchen, durch Fasten und Beten. Ich glaube, alle von uns, wir denken so etwas, wenn wir beten, dann denken wir den Tag durch,
Manchmal veel van zeer glücklich en dankbaar emotional is having een connection met het jesel je waarhoofd je leven. Manchmal zijn emotions dol en we denken is het al uit. Dat meint niet dat je het slaagt. Ik heb er zin gedaan, ik heb dit, ik heb dat. Ik neem de gevoelens op me en beschuldig me. Moet we een frisse entscheidungen maken dat ik zie, want je Gottes, ik wil God dienen. Vergeef me, please, God. Ik wil niks naar waar anders. Dat komt dan aan. Dit zijn de tägliche dingen. En niet bloos onze emotions zijn erg, dat die ons vervloeken doen, die zijn ook manchmal erg. Want als je 13 dagen negatief geleefd, dan worden die emotions dol zijn. Dan heb je dat gevoel dat wat de ziel maakt beklamen. Dat wordt passeren. So believe met die in contact, wat dat die 13 dagen. Ik had het manchmal beleefd, want nu onkas dan voel ik niet gelukkig. Ik voel bedreigd. Dan grabbel ik, waarom is dat? God is je helemaal God. Hij is helemaal mijn raad. Hij is helemaal mijn haar. Waarom voel ik als ik doe? En ik kan veel meer afbakken van vermiddag of namiddag of s'morgens. Door heb ik voorts door duidelijk wat mij moet eigenlijk voelen. En de ganze dag schijnt ze random aanzien. Wens de een zats wat ik gezegd heb, of de een zats wat Jana gezegd had, dat maakt mij dol. En dan moet ik dat 13 dagen zo over waar ik klaar maken. Ik breng dat om iets en laat het los. En waar het is wat ik bij hem heb gedaan, dan geef hem een phone call. Of als het een partner, dan ga naar hem en zei dat. Klaar het op. Weet je wat dat loont zich? Wens door op als de biblische verspreking, waar ons wat is een vrede geven waren. En dan is de naam de derde tijd zelfs brief, en kijk nou naar de erwetting wat we brokken doen. We brokken derde tijd naar erwetting. Dat is geen kind Gottes, wat er bloos groot zo glikt om Himmel jet. De gaan allemaal waren wallig, want door niet zware tijden komen doen. En aan die zware tijden zijn veel meer wat de erwettingen zijn. En wanneer du was beden, omdat du was nooit gemeenschap hebben met God, dan kan zijn was in lachen en vallen en was dat schreeuwen. Dat is mij dat jinkt dan zeg leen dat we in die werk, waar we erwettingsverzamelingen hadden. En dat denkt mij nou zo ganz klaar, we hadden zo'n preetje wat ik zo dag, wat had kon blijven, dat wat ik kon doen. Die viele had ik. Wenn sie eine Botschaft weer ungefähr so law als dat aan mij. En ik dacht zo, wanneer erwettingsschat je had, dan kan ik wel zo'n hebben wat er loont. Dat we een gevoel van hoog met wie. En ik praat God, halt mij durch deze werk. En dat is hoe ik leen deed. Nu wil ik niet zeggen, God moet mij leren, maar God wijst mij werk weer. En dat is wat je tolste met mijn hoog met de champ had. En waar ik moest ganz toebereid aan mijn versterkt naar hoog met. En dat is een ding wat du kost beleven. Du was aan erwetting leven, aan erwetting beden. Da kan zijn was du aan something nenvallen. En wanneer ik nenvallen, du was maar eenmaal te zijn niet werde werkelijk pas. En dan zie ik God dankbaar. En ik zei manchmal, en dat is een klasse, want du maar eenmaal feilst, dat is mijn schuld. Dan zie ik dankbaar, dan heeft hij God is die gewezen, wer du werkelijk bist. Maar hij deed niet bloos die wijzen dat du bist schuld. Die dat nach wiesen, würde die Schuld laten kosten. En dan kost die wiederkommen. Ik zei immer, we hebben 3 soorten van zonde. Eén is de verzoeking. Eén is de moedwillige zin. En de andere is de generational zin. En wanneer ik red van de generational zin, dat zijn de zonden waar de teufel ons heeft eerst zum Beispiel aan de law heeft aangedaan. En dan heeft ons van de Bijbel met weggehouden. En dan hebben we ons van het gebed glücklich gemerkt. En dan brengt ons in de beleidigung, bitternis en zo wieder. En dit zijn zonden wat je niet bloos kost over de bitternis wat je hebt, of de wat je krijgen hebt, bussen doen. Dan moet je deze generational ding naar erwartung beleven, dat je weet waarom is dat door. Du hast de genot Gottes verziemd, zoals we vingen doen. En Hebräer gleich als het was een vers dat zegt, dood niet de genot Gottes verziemen, omdat er wat een betere waarde op was en die wat die later aanvrede brengen. Dat is correct als dit passiert. De genot Gottes van zijn woord en dat gebed, het leven met hem in gemeenschap, wanneer we dat verziemen, dan wordt een betere waarde op was. En dat wordt ons een aanvrede brengen. So dit zijn de generational dingen. So, en wanneer du dit beleven is en dit goed merken en al deze dingen,
und du warst an, du hast war, wo gefallen, du hast war, wo fleischlich warst, dann bet Gott um Vergebung. Sieh nicht lang. Gott ist da, 24 Stunden da. 7 Tage Werk, sagen wir manchmal. Immer als der da reit, um die vergeben. Er sagt, wenn wir bekennen, er ist treu und gerecht und er vergibt. Do dort. Und dann bringt dort eine Ordnung. Do nicht lang 7. Und dann go Frau wieder. Der andere Trouble ist, wenn wir uns nicht selbst können vergeben, das hat wir auch in das Bild gerade, das habe ich nicht viel von geredet. Und wenn wir uns nicht können selbst vergeben, dann schlafen wir lang mit diesen Dingen rum. Und wir denken so, ja, nu Sieg war teruggefallen. Hier ist eine große Macht, wo der Teufel bringen hat. Nein, und Ezekiel war teruggefallen. Ich word weg beleidigt, und Ezekiel war beleidigt. Immer war voll terug. Weißt du was? Wenn du aufrichtig lebst mit Gott in der vollen Vergebung, dann bist du nicht teruggefallen. Du bist in einem ganz neuen Kampf. Wenn du diesen Weg, war ein Kampf hast, mit beleidigt sein oder mit Lust oder was immer das ist, dann denk nicht so, nein, das ist noch so, dass einmal ihr warst es. Mach klar, ich habe Gott bisher getan, dass wir mich alle vergibt und ich sehe, wo gefallen, wo ich mit bisher getan zu Gott. Und dann sehe ich, war ein neuer Mensch. Wenn es uns Trouble ist, trägt zu checken. Wenn ihr wollt, nochmal sicherlich sein. Immer wahrer folgt dann. So jaren im nächsten. Wenn ihr wirst, du noch mal ab hier mit ihnen sind. Du hast all 1000 Mal bekannt. Immer wahrer, dass du dort. Weißt du was? Das ist im Teufel seine Macht, wenn du nicht schlappt. Wir dürfen uns nicht vergeben. Wir dürfen den Nächsten nicht vergeben, so dürfen wir uns nicht. Und wenn ich mal einmal wahrer gefallen bin an irgendein Ding, dann steht dort ich dann mich frei für die Gnade, was Jesus da für mich, ich kann frei werden von das, dann glaube ich, naja, wo das lässt. Warum ich da wahrer bin. Ich sehe da halt bloß ein schwacher Mensch. Warum halt mal einmal da leben bleiben. Für mich ist das halt bloß nicht genug. Weißt du was? Du alle Tag, du brauchst nicht Sorgen über morgen und du brauchst nicht Sorgen über gestern. Du das Tag von dir und für Christus leben. Trägt volle das von selbst. Und das ist was passieren wird. Dat alle trägchecken waren. Ja, so wird es auch waren. Die Selbstkontrolle fängt doch kraaks an, als dat aandeed. Ik wil bloß dollar maar verzekeren. Dollar passen. Nu wil ik het niet meer laten. Dat is wat passieren wird. An Selbstkontrolle. Wir sind verlorene Sünder und Jesus ist gekommen, uns zu raten. Die Sucht kostet waren anfallen. Alle Gewohnheit, denkt an. Hart klar an die. Das ist, was Jesus gekommen ist. Wenn du selbst kosten für einen Mensch sein und du selbst kosten deine Seiligkeit verdienen, dann hat Jesus nicht bekommen. Aber er weiß dort, dass du ihn nicht können. Und wir haben nicht zurückfallen an dort. Nimm die Zeit im Gebet. Hol die voll am Gebet. Go vorwärts in dein Leben. Hol nicht so lang still, dass der Teufel die kann nicht mehr reingekrippen. Bleib beim Gehen und beim Schaffen, dass du weißt, der Jesus Gott ist lädt in der Vierte durch alle Probleme durch. Und der hat die Gelegenheit, um es zu schaffen, und er steht still und checken, wo der Teufel die in den Regenfall flieht. Go vorwärts. Dort sind wir berufen. Du wirst klarer sein, du wirst stärker werden, du wirst lehren. Wenn du in dein Christenleben eine Sünde ist, dann braucht er zum Lehren von nächstem Mal. Sie nicht dahlen, mutlos und unzufrieden, beleidigt über die selbst, braucht er das eine Lehre zum Vorwärts gehen. Korrekt ist wie eine Arbeit tun, wo wir practice, exercise und schaffen tun, verschiedenste Dinge, uns eiwe tun an mehr und mehr beschäcken, so du kraken das. Und dass du klar hast, die erst vorwärts. Bloß von Dauern brauchst du leben. Dies kein Morgen versprochen, und dort hängerst du, dort gestern, dort lasch auf. Wo? Muss noch Gott bringen. Wir können dort nicht allein. Wenn wir nicht nur Gott bringen dort, um Gericht bringen, dort gestern, dann schlafen wir dort mit und wir kommen nicht wieder. Wir brauchen dort noch Gott zu bringen. Wenn du hier bei einer Leben wirst, dann wirst du viel von ihnen Angst loswerden. Viel von ihnen Sorge loswerden. Wenn du einen Trouble hast mit Angst, lebe hier bei ihnen an dieser Leute. Wir haben Vers noch eben morgen von haben, dass wir, was können wir tun, um angstlos werden. Das ist ein Vers, was das Fan sagt, in 1. Johannes 3, Vers 18, glaube ich, ist es.
da sagt dat Angst ist nicht eine Leuwe. So, wenn die Angst ist, Angst, da hat die was Angst vor. Dann practice deine Leuwe, anderem Leuwe zu geben, dass die kann Leuwe geben. Dat is een weg waar je wordt angstloos wordt. Zo is het met de dolheid. Wanneer je trouble hast met dol worden, dan vang van daar aan te practicen genoeg te leven, steht im Gesetz. Because de Bibel zegt dat Gesetz werkt zorn. En wanneer was je genoeg geven, genoeg nemen en genoeg geven, du hast voor die zorn wat weggaan.